Hi, ik ben André Kruijzen en ik heb in 2008 een periode op het IBB lesgegeven. Daar heb ik een paar opdrachten gedaan en een van de opdrachten die ik daar deed was maak een werk met licht ter plekke. En ik dacht dat het leuk was om dat na al die jaren ook hier nu in het kunsthal te doen. Dus dat hebben we gedaan met de hele club en er zijn een aantal mooie werken aan het ontstaan. hoor je me nog? Ik heb een speciale band met het IBB. Los van het feit dat ik gewoon te gek vind om dat ik dat heb meegemaakt daar in Curaçao en dat ik die jonge kids daar heb zien werken en zoveel extra moeite heb zien doen om dit te kunnen doen. Hè. Eerst naar school en dan na school kwamen ze nog met het openbaar vervoer wat eindeloos duurde naar school en naar het IBB en dan gingen ze daar aan het werken vol inzet en dat was te gek. Inzet en de energie van die kids vond ik te gek. En ik geef ook les op de Koninklijke Academie in Den Haag. En het leuke is dat ik dus ieder jaar een nieuwe lichting krijg. Twee of drie mensen van het IBB, die krijg ik hier in mijn klas. Dus we delen wel een soort achtergrond. Ik weet waar zij vandaan komen, dus dat is altijd leuk om even over te praten. En eens in de zoveel tijd heb ik contact met David of Teerzo en dan spreken we ook studenten nog even door. En ik heb vorig jaar al voor het eerst mensen zien afstuderen die echt begonnen zijn in het eerste jaar bij mij. En dit jaar weer, Elvis bijvoorbeeld. En Quentin zit er nog. En nou ja, het is altijd een warm weerzien. En ik vind het te gek dat in een groot bekend museum als de Kunsthal het IBB gewoon is getransporteerd. Dat hier het IBB nu is en dat ze dat mogelijk maken en dat het hier ook gewoon werkt. Het werkt gewoon. En dat vind ik te gek.